Studio Claudie Jongstra, gewoon in Spannen. Je krijgt ze opdrachten van grote bedrijven overal op een wereld. Artiesten als Brad Pitt en Adele hebben werk van haar. Claudie Jongstra is verneemd. En ze werkt al lang niet meer alleenig. Ze had een heel team van creatieve mensen om haar heen. Na 20 jaar is er wat verloren. Vanaf januari gaat Claudie Jongstra, die naam gaat ook verdwijnen. We gaan een andere naam, wordt het. Het gaat ook niet meer zoveel om mij als persoon, maar het gaat eigenlijk om... We zijn eigenlijk je zou zeggen, zoals Bloomsbury een groep was in Londen, onder Londen. Er komen dingen samen. Het gaat over kunst, het gaat over gardening, farming, eten, educatie. Die labels, zoals vroeger gebruikt werden. Ik ben kunstenaar, ik ben dit. Ik noem mijzelf nu ook farmer, alchemist en artist. Want ik denk dat ik dat allemaal ben. Claudie zit haar zelfs dus net alleen nog als kunstenaar, ook als boer en vervenmenger. Zowel ik net hield die door de media veel kunstenares neemt worden. Dat wou ik nooit al niet. Dat wou ik eigenlijk nooit al niet. Ik werk met wol en dat vind ik heel fijn. En daar kan ik ook heel goed mijn ideeën in uitdrukken. Maar als ik zie wat wij doen als groep of als community, gaat het over heel veel andere dingen. En het is die impuls en dat signaal wat we de wereld inzenden. In maart van dit jaar won Claudie Jongstra een silver medal op de Chelsea Flower Show in Londen. De belangrijkste tuinshow van de wereld. Het is ongelooflijk. Op dit moment werken we trouwens aan het concept voor 2017. We gaan door. We hebben echt de smaak goed te pakken. Het was geweldig. We waren zo'n dissonant in deze, bijna zeggen, opgedirkte tuinenshow. Maar wel met enorme kwaliteiten en prachtige beelden. Maar wij waren echt radicalen. Dat was ontzettend leuk. Op dit stuit werkt Claudie Jongstra aan een opdracht voor het Antonie van Leeuwenhoek ziekenhuis in Amsterdam. Haar werk is ik te zien in een tentoonstelling in het Fries Museum.